Nou ja, die oorbellen, dat lukt nog wel. Maar daar blijft het niet bij. Nou, daar moet even een sjaaltje bij, hè? Oh ja, dat vind ik ook. Tada, dat bedoel ik. Heb je wel eens dat je gewoon geen geld meer hebt om iets leuks te kopen? Ja. Gebeurt dat vaak? Jawel. Wat doe je dan? Ik zeg geld aan mijn ouders vragen. En krijg je dat ook? Ja, meestal wel. Dus is net zo gauw in de schulden komen. Nou, laatst wel, want toen hadden mijn ouders een televisie voor me gekocht. En die betaal ik dan langzamerhand af. Mijn vader zegt, als het op is, dan krijg je het niet. Maar als ik het vraag, dan krijg ik het weer gewoon. De manier waarop bedrijven proberen dingen aan de man te brengen. Van betaal nu per maand en dan betaal je pas over 3 jaar. En dan de kleine lettertjes die niet gelezen worden, waar niet de moeite voor wordt genomen. Door leerlingen niet, maar voor heel veel volwassenen ook niet. En dat daarin staat dat je eigenlijk de helft meer gaat betalen voor hetzelfde product. Wat ook heel duidelijk in het toneelstuk naar voren komt. Interactieve televisie kost slechts 10 euro per maand. Oh, dat is niet duur. Nee, maar... En als je dat ding gewoon wil kopen? Als u het internetabonnement neemt in combinatie met interactieve televisie, is het hele apparaat gratis. Gratis? Gratis. En dat internetabonnement kost 50 euro? Nee, Moet je ook je eigen telefoon niet betalen? De helft. Mijn moeder betaalt 10 euro per maand en ik 10 euro. En is dat prepaid of abonnement? Prepaid. En waarom geen abonnement? Dat had ik, alleen daar zat ik altijd mee in het rood. Soms hou ik misschien iets te weinig over en dan heb ik niet genoeg en dan kom ik misschien in de schulden of zo en dat wil ik liever niet. Waarom niet? Nou, dat weet ik niet. Ik denk niet dat dat een fijn gevoel is of zo als je bijvoorbeeld weer geld krijgt en dat dan meteen alles weer weg is. We hebben geld genoeg, want we leasen het wel. Nee, dat is lekker opvoeden. We leasen het wel.